Welkom bij Slow Dutch Stories. Vandaag volg je Maya tijdens een gewone dag in Nederland. Je hoeft niet ieder woord te begrijpen. Luister rustig, kijk naar de beelden en volg haar dag. Vandaag heeft Maya zichzelf 1 kleine uitdaging gegeven. Ze wil zoveel mogelijk Nederlands spreken. Lukt dat? We beginnen nu. Het is 7 uur. Mijn wekker gaat. Ik open mijn ogen en kijk even naar het plafond. Nog 5 minuten? Nee, vandaag niet. Ik ga zitten en kijk uit het raam. De straat is nog rustig. Een paar mensen fietsen naar hun werk. Iemand loopt met een hond. En natuurlijk kijk ik meteen naar de lucht. Want in Nederland weet je nooit precies wat het weer gaat doen. Ik pak mijn telefoon. 12 graden, een beetje zon. En later misschien regen. Misschien. Dat woord ken ik inmiddels goed. Ik loop naar de keuken en zet koffie. Terwijl ik wacht, denk ik aan mijn plan voor vandaag. Vandaag wil ik zoveel mogelijk Nederlands spreken. Niet perfect, gewoon proberen. Want hoe vaker ik Nederlands gebruik, hoe normaler het voelt. Ik pak mijn kop koffie. Oké, mijn dag kan beginnen. Voor het ontbijt eet ik brood met kaas. Heel simpel. En een banaan. Ik drink mijn koffie en kijk nog 1 keer naar mijn planning. Om 9 uur moet ik op mijn werk zijn. Mijn kantoor is ongeveer 20 minuten fietsen. Ik woon nu een tijdje in Nederland en fietsen hoort inmiddels echt bij mijn dagelijks leven. In het begin moest ik overal goed over nadenken. Waar moet ik fietsen? Wie heeft voorrang? Waar zet ik mijn fiets? En waarom fietst iedereen zo snel? Maar nu gaat het steeds makkelijker. Na het ontbijt trek ik mijn jas aan. Telefoon, sleutels, tas. Alles mee? Ja. Ik doe de deur dicht, loop naar beneden en pak mijn fiets. Goedemorgen Nederland, daar gaan we. De stad is nu helemaal wakker. Overal zijn fietsen, studenten, mensen met kinderen, mensen met grote tassen, mensen die duidelijk veel sneller fietsen dan ik. Ik blijf gewoon rustig aan de rechterkant. Bij het stoplicht wacht ik naast een oudere vrouw. Ze kijkt even naar mij. Goedemorgen, zegt ze. Goedemorgen, zeg ik terug. Het stoplicht wordt groen. We fietsen verder. Zo'n klein moment. Maar ik vind het leuk. Een Nederlands woord. Een glimlach. En dan gaat iedereen weer verder met zijn dag. Ik fiets over een brug. Onder mij vaart een kleine boot door de gracht. De zon komt even tussen de wolken door. Soms vergeet ik dat deze omgeving ooit helemaal nieuw voor mij was. Nu weet ik waar de supermarkt is, waar mijn favoriete park is, welke straat ik moet nemen en zelfs waar ik mijn fiets het beste kan parkeren. Dat laatste is trouwens heel belangrijke kennis in Nederland. Ik ben iets te vroeg, dus ik stop bij een klein café vlakbij mijn werk. Ik kom hier soms in de ochtend. De medewerker achter de bar glimlacht. Goedemorgen, wat mag het zijn? Goedemorgen, mag ik een cappuccino alstublieft? Natuurlijk. Wilt u die hier drinken of meenemen? Meenemen graag. Prima, dat is €3,50. Dankjewel. Alsjeblieft. Fijne dag. Dank je, jij ook. Mijn eerste echte gesprek van vandaag. Niet moeilijk, niet perfect, maar helemaal in het Nederlands. Uitdaging nummer 1, gelukt. Om 9 uur kom ik op kantoor. Ik hang mijn jas op en zet mijn tas naast mijn bureau. Mijn collega Lisa zit al achter haar computer. Goedemorgen Maya, hoe gaat het? Goed, en met jou? Ook goed. Lekker gefietst. Ja, en het regende niet. Dat is altijd mooi meegenomen. Ik moet lachen. Mooi meegenomen. Die uitdrukking hoorde ik een paar weken geleden voor het eerst. Nu begrijp ik hem en vandaag gebruik ik hem misschien zelf ook. Ik zet mijn computer aan. Er zijn e-mails, een paar vergaderingen en natuurlijk meer koffie. Op mijn werk spreken we soms Engels en soms Nederlands. Als een gesprek te snel gaat, begrijp ik nog niet alles. Maar dat is oké. Ik luister. Ik herken steeds meer woorden en wanneer ik iets niet begrijp, vraag ik gewoon:
Sorry, kun je dat nog een keer zeggen? Een simpele zin, maar een heel handige zin. Rond 12:30 kijkt Lisa naar mij. Maya, zullen we lunchen? Ja, goed idee. We lopen samen naar de lunchruimte. Ik heb soep meegenomen, kaas, komkommer. Lisa ook heeft soep en een broodje. We gaan zitten. Eet smakelijk. Dank je, jij ook. Tijdens de lunch praten we over het weekend. Lisa vraagt: Heb je plannen voor zaterdag? Nog niet. Misschien ga ik naar de markt. En jij? Ik ga naar mijn ouders. Leuk! Het gesprek is heel normaal. Weekend, eten, het weer, plannen. Maar juist dat vind ik mooi. Toen ik net in Nederland woonde, voelde ieder Nederlands gesprek als een soort test. Nu voelt het steeds vaker gewoon als een gesprek. Om 5:00 is mijn werkdag klaar. Ik pak mijn tas, zeg gedag tegen mijn collega's en stap weer op mijn fiets. Op weg naar huis stop ik bij de supermarkt. Vanavond wil ik pasta maken. Ik pak tomaten, pasta, spinazie, champignons en kaas. Dan zoek ik basilicum. Ik kijk bij de groenten. Niet daar. Bij de kruiden? Ook niet. Ik loop 1 rondje en dan nog een half rondje. Daarna besluit ik iets heel logisch te doen. Ik vraag het gewoon. Pardon, weet u waar de basilicum staat? Ja, bij de verse kruiden, naast de sla. Ah, daar. Dank u wel. Graag gedaan. En ja, daar staat de basilicum. Precies waar hij waarschijnlijk de hele tijd al stond. Ik glimlach. Soms is Nederlands leren ook gewoon leren dat je niet 20 minuten zelf hoeft te zoeken. Maar ik ga nog niet naar huis. Op donderdagavond ga ik vaak naar een klein taalcafé in mijn buurt. Daar komen mensen die Nederlands willen oefenen. Vandaag praat ik met Noor. Ze vraagt: Hoe was je dag? Goed, een beetje druk, maar leuk. Wat heb je vandaag gedaan? Ik heb gewerkt, ik heb boodschappen gedaan en ik ben veel gefietst. Dus een echte Nederlandse dag. Bijna, het heeft nog niet geregend. We lachen allebei. Daarna praten we verder. Niet over grammatica, niet over moeilijke regels. Gewoon over ons leven. En misschien leer ik juist op zulke momenten het meeste. Wanneer ik naar buiten loop, kijk ik omhoog. De lucht is donker. Ik voel iets op mijn hand. 1 druppel. En nog 1. Ah, daar is hij dan. De regen. Vanmorgen zei mijn telefoon: misschien regen. Blijkbaar betekende misschien vanavond. Ik doe mijn capuchon op. Een paar fietsers rijden voorbij. Niemand lijkt erg onder de indruk van het weer. Dus ik ook niet. Ik stap op mijn fiets. De straat glanst door de regen. De lichten weerspiegelen in het water. De stad is rustig, warm, bijna gezellig. En eigenlijk vind ik het prachtig. Een paar minuten later ben ik thuis. Ik zet mijn fiets neer. Net wanneer ik naar binnen wil gaan, zie ik mijn buurvrouw. Goedenavond, Maya. Alles goed? Ja hoor, en met u? Prima. Lange dag gehad? Een beetje, maar een goede dag. Mooi zo. Fijne avond. Dank u wel, u ook. 4 zinnen, misschien 5. Niets bijzonders. Maar wanneer ik mijn deur open, moet ik toch even glimlachen. Omdat zulke kleine gesprekken steeds minder klein voelen. Thuis trek ik mijn natte jas uit. Ik zet muziek aan en begin met koken. Pasta, tomaten, spinazie, champignons en natuurlijk de basilicum waar ik zo lang naar heb gezocht. Het appartement ruikt lekker. Ik zet mijn bord op tafel en ga bij het raam zitten. Buiten rijden nog steeds fietsen voorbij. Een tram rijdt in de verte. Iemand loopt met een paraplu langs de gracht. Ik denk aan mijn kleine uitdaging van vanmorgen. Hoeveel Nederlands heb ik vandaag gesproken? Goedemorgen. Mag ik een cappuccino? Kun je dat nog een keer zeggen? Zullen we lunchen? Weet u waar de basilicum staat?
Hoe was je dag? Fijne avond. Geen lange gesprekken, geen perfecte zinnen, maar wel mijn Nederlands. In mijn echte leven. Toen ik hier net woonde, voelde bijna alles nieuw. De straten, de fietsen, de taal, de winkels, zelfs de kleine gesprekken. Nu is niet alles meer nieuw. Sommige dingen zijn gewoon mijn dagelijkse leven geworden. Mijn fiets staat beneden. Mijn boodschappen liggen in de keuken. Morgen ga ik weer naar mijn werk. En waarschijnlijk gaat het weer regenen. Maar dat is prima, want langzaam, dag voor dag, voelt Nederland steeds een beetje meer als thuis. Vandaag was geen bijzondere dag. Ik ging naar mijn werk. Ik dronk koffie. Ik lunchte met collega's. Ik deed boodschappen. Ik oefende Nederlands. En ik fietste door de regen. Gewoon een normale dag. Maar misschien bestaat een nieuw leven precies uit zulke dagen. Eerst voelt alles anders. En langzaam wordt het gewoon. Dit was een dag uit mijn leven in Nederland. Bedankt voor het luisteren. Tot het volgende verhaal bij Slow Dutch Stories.